Hoi jongens en welkom bij een heel bijzonder unpackje. Deze special edition van Shadow Spectre. Dit is een griezelig oude set, ik geloof uit 2013. Ik ben vrij dure set. De special editions hiervan had 2 boosters en een promo. En vrij in first al waarom dat ik dit kocht had, dat is voor mij heel nostalgisch. Want iedereen is natuurlijk Yu-Gi-Oh! Begaan met de Kaiba en Yu-Gi instructies en zo. En dat is dus maar wat iedereen als eerste speelde. Maar een heel grote spelers ben er toen 10 uit geweest en kwam er later weer in. En dit is echt een set waar je eigenlijk wel een beetje begon te spelen. Dit is een set die je toen bij de Entertoys in Struis te vinden. Tuning promo by the way. En dit was de eerste pack die ik toen weer kocht. Na jaren, na iets van MRD of zo. En ik weet nog heel goed wat ik toen poelde hieruit. Ik ging een Ultra, bij een Crimson Vampire Knight Bram, vond ik helemaal geweldig. En een Ghost Rare, ik ging een Ghost Rare, poelde bij Divine Paladin Felgrand of zo. Hier ging Ghost, een prachtig kaartje. Maar als zo volle mooie kaartjes en die vallen me een keer ruilen op mijn Mango. En nou ja, doe wist wat er gebeurt als een kaartje ruilt op mijn Mango, dus is nooit weg. Nee, maar dit is de eerste set die ik kocht. En ik ging toen naar de Super Stardust Dragon. Ik zou zeggen Poison. Ik ging toen naar de Intertoy staan en ik kocht deze set. Ik kocht gewoon randomly boosters van. En ik weet nou dat de meeste van de kaarten er zitten kaarten bij, zei ik voor deze, ik kan er nooit niks zien, ik kan er nooit een synchro zien. En de eerste synchro die ik zag, wie die Pearl Alice, dat is nog wel voor jou. En die eerste, ik zag wie valt bij die Bram. Oh, dus de pijs ging echt op een moeilijke manier hier gewoon. Er werd even moeite die en ik ben hier simpel aan lucky dat te maken. Wat ik graag voelen word, dit is een set met ultis in zetten. Ik zou het mooi vinden om een ulti van Ghost te pullen natuurlijk, maar ik verwacht je niks groots. Dit is meer om nostalgische reden dat ik dit ben gekeken hoor. Want deze pakjes die kocht ik toen, ik liet mij door de kaarten zien en dat is eigenlijk hoe het er een beetje in kwam binnen. Ik begon van wie kwam je na, ik kwam Rise of the Duelist of zo, iets met Duelist, best wel volle Duelist sets, maar dit is eigenlijk wel een beetje hoe wij toen in Yu-Gi-Oh! Kwamen binnen. En daarna ben we naar onze eerste local gang in de Kein. En zo kennen we alle homo's die nou dit filmpje showen, alle 4. Daarom upload ik dit ook even. Ik vind het gewoon even leuk om een beetje over te vertellen. En nou ja, aanpakken is altijd leuk. En Boudzingi Boer. Ik wist dat de Boudjins er toen het hier kon houden, dat die er toen in zit. Hier een beetje Sademans. Ik ben mooie kwaliteit trouwens. Ik kon speciaal helemaal uit Portugal. Ik heb speciaal te wat van de special editions kocht. Een box set hiervan kost over de €200. Die box ben net meer te bezetten. Een overlay kaart, nummer overlay. Ciao Ciao Cian. Skeletosaurus. Ik heb hier heugen dat ik hier wel stukkers 4 voor hier. Die had echt een awesome artwork by the way. Ik vind het dan met heel goed zien kan. Dat is echt super cool. Mecha Phantom Beast Cal Griffin. Ik geloof dat een van de Mecha Phantom Beasts is die op dit moment net spelen wordt. Mira de Star Battle. Dit was de eerste XC's die ik zeg. Ik snapte er geen fuck van. Trail level in je monsters. Ik je echt zoiets van, hoe speel is dit dan? Ik je net trouw dat hij extra deck moest met fusions en zo. Dat wist ik al niet aan het. Boudzingi Ibis. Malus for a Spoon. Ik heb wel al zet ik zo'n gasje in mijn vark. Ik je echt zoiets van wat dit is stom. Dus gewoon gasje maar verjerken. En een Boudzingi Centipede. Dus dat nou daar in je rare en dat is Super Stardust is wel leuk om te gaan en van. Ik weet net dat ik hem ooit eens in je spelen, maar ik geloof net dat ik nog Stardust hier. Dus ik keep je dit, ik had het absoluut net kost vanwege winst of zo. Er valt er wel winst op de meid zien, ja. Als ik een ulti van Ghost Rare pool, dan kan het dus ongeveer welke dat is. Maar wie meer gewoon omdat ik het zelf leuk vind, zoals ik zei. Ghost Trick Yuko Onna. En dus zitten ik Ghost Tricks in deze set. Ik weet nog dat ik een Ghost Trick Ghoul loop ik hieruit hier. Die is uiteindelijk bij jou te verloren kwam, loop ik. Kijk hoe wij dat ik ooit een lantern pooled hou. Ghost Trick Person, Ghost Trick Vanish. Oh, Vanish Action, Ghost Trick Stein. Wow, je zit nou in de Ghost Pack. Let me de Ghost Trick Alucard zien. Die zit in ulti in deze set.
Secret Sect Druid Wit. Heel vreemde kaart. Ben maar 2 monsters van maken. Secret Sect. Zit nou al bijeen. Gigantic Castle. Mooie kakkaart. Liek het zo wat of weer deze foiling. Gold raar. Maar het is een gewone raar. Het lijkt wel mooi. Mythic Water Dragon. Mooie progression series kaart. Dragon Ruler. Team Gates. Let's go. Terrain Tooth Shutchinoko. Dragon Shield. Ah, dit ding is... Ik dacht legit dat dit ding goed weer. Doe ik kwam van op Dragon en je kan het destroyed worden door Battle of Card Effects. Nou, ik je echt iets van, yo, dat is broken. Dat is weer broken. En beide spelers nemen geen battle damage voor het monster waar het op equipped is. Maar ik dacht, yo, die raken naar de fucking beast. En survival of the fittest. Van mij had dus ik nou een structure print, jongen, die dino structure. Ik weet net dat ik alles een beetje goed voor de camera deel had. Ik ben net al met zien kennen bij deze kaarten ben echt hydro moment. Het viel echt lekker om eens een keer wat oudere kaartjes bij te houden. Het viel gewoon oors oor. Ik weet niet waarom. Ik krijg een broek zo oor karton. Dit is de laatste pack uit een van de special editions. Dat nou de 2 rijers. Dus zien dat we dan een beetje leuk herkennen in het laatste boxje. Shadow Spectres. Let's go. Bujingi Boar. Baby Raccoon Pompoko. Wie ik zei de Baby Raccoon staat niet in. Ik keek gewoon een Raccoon Sandaio. Van wie had het mij voor die kaarten toen ik me gewoon dus die zei wij. Die had later de dekking nog spelen. Night Day Graffer. En Ghost Trick Spectre. Dus dat hilarisch kaartje. Dit was echt gewoon ik een set bij Trotos kon beginnen was dan Yu-Gi-Oh! Sorry artwork. Nog een rare. Burst Rebirth. Dat is een beetje jammer. Alleen nog maar raar in deze special edition. Intrigue Shield. Black Dragon Color Serpent. Ik kom je net heugen dat die in hier. Altijd een beetje kan ook op zich. Die Light Dragon ik nog wel pool is wel handig om te gaan. Mother's Forest Knife. Het begin ik als spoonshung. Dit is Knife. Doe ik naar Fork. En Battling Boxer Rabbit Puncher. Voor alle dueling. Ik ben even mijn woorden kwijt. Dit is nostalgisch. Ja, ik ben even rond memory lane. Dit zit op het moment dat ik duel links. Daar ben ik er een beetje in opbouwen. Net dat iedereen dat interessant vindt. Nog 3 packs. Dus de eerste box hier alleen maar een beetje jammer. Ik zou op zich wel hoger dan een rare hebben, wel in de vorm van een super of een ulti. Want ik weet net dat je secrets in ziet, maar je zit er wel ultis en ghost rares in. Maar, en ultras. Ik weet net dat is een set secret rares hier. Skeletosaurus. Dat is heel wat toch? Number overlay boost. Daar hebben we hem, de Forkman. Show die artwork though. Show die artwork. Forking bro. Gargatag. En een Vivid Knight. Ik ga er even een beetje oorsbiest in, want dan kan ik beter zien hoe ik aan het opnemen ben. Want ik weet net dat het begint tot nou te scherp bij staat. Alweer een rare by the way. Oh, what the fuck. En daarachter een ultra rare Vampire Sorcerer. Die wordt super cool by the way. Net first. Dus een special edition is natuurlijk net first, want dat is nooit zo. Ja, nou ja, maar mij is deze een prachtig kaartje. Die doet het mooi in de mooie binder en kunnen we naar kokkeloeren. Mooi kaartje om te polen, jou niks. Nog zo'n Terrain to Tsuchinoko. Ik zie echt een wereld van dit ding. Ik ga van mij wel aardig wat packs uit die box kocht bij de Intertoys. Misschien wel een hele box of zo. En ik zie een wereld van dit ding. Voor mijn zak kijk elke keer opzij. Ik zit van, ugh, dit is een goed kaartje. Baby Raccoon Tantan. Flip Special Summon. De combo is natuurlijk normal summon Popoko summon Tantan nu denk bij. Dat is gewoon, dan gist Hydro dit. Dan gist echt plus 80. En tenminste een ultra rare voelt, dus dat is mooi. Ik weet net dat die kaart wordt wurg is, ik neem hem van net. Hij ziet er wel cool uit though. Je houdt een extra normal summon voor vampires ook. Misschien dat dat ooit een keer relevant had best. Of een Skeletosaurus. Ik geloof dat we nog wel een playset van het ding gaan. Ik al de artwork cool dat in Gemini Monster, dus ja, naar Rien had dat ding ooit spelen. Rasetsu. Ghost Trick Mansion.
Ghost Trick Vanish, let me de alle kaart zien. Boogien Regalia de Mirror. Ja, maar dikke kan erachter. Ik denk dat je een bijzonder dreef, maar er zit niks bijzonders achter. Nog een Bujingi Ibis. Molosaurus Knife. En Ghost Trick Witch, leuk kaartje. Ik een kaart die op de heden in Duel Links spelen wordt. Maar ja, als ik zie naar wat je tot nou te leidt, het stapeltje. Nou, dit is wat. 2 euro max waarde. Laat me dat gaan even betalen. Vreemd ik af ik met al die kaarten en ik was wel ergens bewaard hier. Dus net zou ik hier zien komen en ga ik naar huis tot. Dus wat je zegt. Gewoon bewaard die wel wat leuk vinden om naar de chansen nou en dan. Remember where it all started. Where it all went wrong. Night Day Grapher. Mecha Phantom Beast Saberhawk. Secret Set Druid Wit. Ik weet net of dit nou degene is die we eigenlijk al hier van me wil. Dus ik nou een green hier. Een Aratama. Die wil ik nog legit spelen in Spirit Decks. Maar ja, waar speelt dat? Kennen we nog een foil? Ja, een Super Vampire Takeover. Van wie ging die toen echt? Vrij zeker. Ben je toen een Vampire deckje te bouwen, omdat ik de eerste kaarten die ik wie is maar de fieldspel des en fucking Bram. Ik ga nog een losse Bram bestellen, let op. Van wie Bram ik in Ghost Rider te krijgen. Als ik gewoon Ghost Rider Bram, let's go. Nog een dikke label. Big win, more like big loss, am I right? Mira, de Starbearer. Shitty man, shitty hole. He's coming for you. He's coming for you. Ik weet net dat op een manier dat ik nou praat, dit een SMR video is, of hoe stel ik maar zei. Sorry dat ik iedereen een zwoel in de eren zet te fluisteren. Terrain Tooth Tsuchinoko. When this card is special summon, change all special summon monsters in the field to face down defense position. Dus ik jou is allebei een conductor. Net goed. Nou, dit weer alweer. Dit is letterlijk alles wat ik ga van deze hierbring. Weinig bijzondere kaarten. Ik net in de rare slot. Gewoon kaarten dat ik gewoon denk van, ja, wie ik zag, voornamelijk de Skeltosaurus. En de kaarten die ik natuurlijk het mooiste vond om te zien wie in de baby er komt. Zie die 2 broers. Hoe jammer dat we net de ronde de Koens en die op poelt, hè. Nee, ik denk het al je waarschijnlijk in je map kunnen of zo. Dat lees ik aan de kant gewoon omdat ik het leuk vind om dat ze nou en dan terug te zien. De artwork op sommige van deze kaarten is gewoon best wel goed. Ik ben zo slecht intussen, fucking spoon. Maar ja, dit is voor mij gewoon, gewoon even een throwback. Wat zei ze, de eerste kaart die ik misschien ooit speel in is die Stardust. Bedankt voor het zien. Ik hoop dat het een beetje een leuk filmpje vond. Waarschijnlijk net, want ik weet hoe ik ben, maar dan nog. Van de meesten die het nou nog joggen, al draast, dat is die er al shield, wat is mijn leven. Nee, maar ik ben wel benieuwd welke sets Jim bij Jim er weer in kwam binnen. Dus als Jim dat delen wil, als je mij weer een app of zo, vind ik wel leuk om te zien. Dat ik volgens waar de filmpje Safi's jong had. Ik denk wel dat dit de laatste Frieske Yu-Gi-Oh! Unpacking had best. Ik denk dat ik. Nou ja, ik vond het altijd wel leuk om te doen, maar dat er uiteindelijk maar 4 man is, dus ik net volle word. Ik overweeg wel een Engels kanaal te maken. Ik al is een Engels Yu-Gi-Oh! Kanaal net druk bezocht, dan vaak gaat nog wel iets van 100 views. Nou, dat is al een trut in mijn optiek, als 100 mensen en die poep die ik uitbreng, nou, al draast. En dan kijk ik wat deckprofieltjes en zo, dat vind ik gewoon leuk om te maken. Ik mag nog wel wat oefenen met video editing hier en daar en dat soort shit, maar dat voelt zich al je vet goed. Maar jammer dat we trouwens net die oren collapse nog vonden, ook die oren draagske. Nee, maar ik weet net dat ik dit kanaal ga ombouwen naar Engels en dat ik de Frieske video's in privé zet, mijn code van Jim, geen idee. Ik overweeg wel steeds te doen, omdat het makkelijk is en ik net een kanaal hoef te maken, maar ik moet maar even zien hoe ik dat doe. Want ja, ik heb net zin om heel volle tijd en energie in een Yu-Gi-Oh! Kanaal te spenderen. Dat is meer omdat ik het leuk vind om het zo nou en dan te uploaden. En dan ik voornamelijk mijn deck profiles of gewoon random unpackings. Ik had er nog een twijfel om dit ik niet Engels te doen.
kies iets van waardoor dit nog gewoon voor die PR-boys die dit zien willen. Een kwartier lang. Ja, wist. Er zitten wel mooie kaartjes tussen. Ik ben overal ben ik wel redelijk tevreden. En nee, ik ga net een Simply Unlucky style unpacking meidje in mij. Oh baby, en shouldn't this a common, want oh my god, this is a good common. Nee, dat ook. Als het poep is, is ik dat het poep is. Nou, ik geloof dat we er nog maar een eindhoorn breid in maken. Ik ga nog wel een kwartier oplullen, ik ga eigenlijk niks meer te vertellen. De eerste kaart die het echt iets wurg zilver is deze. En dit zit er dus een 20 cent. Maar die is wel mooi. Ik vind het jammer dat het krijgt net de braam is. Krijgt net, maar hij is wel cool. Bedankt boys. Ik ben beneden, dus mijn controle het hele filmpje heen komt. Vast net. Misschien hoort hij zich tegen voor dat we heel oren zetten op nee, we hebben gang binnen. Dan laat het om niet. Dit is hoe ik het mee houden. Nou, bedankt voor het zien jongens. En laat me maar weten welke site je er weer in kwam binnen. En wat je vindt van het idee van de Engelse kanaal. Het is waarschijnlijk kut, maar ik heb geen skill. Ik doe het alsnog. Ik ga mes. Oké. Nou. Hoi.